Welcome, this is the energy vibration Lezing for the Sun, Moon and Rising. Kreeft mensen, het is de derde week van juli 2018. Week begint vanaf 16 tot en met 22. Het is een week van vuurenergie en de zodiac energy is water, is word en emotional week voor sommige van jullie. Van wekens, daar is de energie van stress management. The guardian angels of the stress management come out voor jullie. De overhanden van deze week is nieuws. Dus kan een nieuws waar daar is nieuws waar je denkt, oké, prima, whatever the situation is, ik vind het fijn. It is so it says you been stabbed in the back voor sommige van jullie. Whatever the news is, whatever the situatie is dat prima, whatever the news is, okay? Meestal van jullie have iets mee te maken met een vrouw. Dat is boven de leeftijd van 40, is een stier, maak of steenbok. Stier, maak of steenbok. Whoever this vrouw is een stier, maak of steenbok. Nou, als we beginnen de week te bekijken, maandag, heb je de 3 van zware. Dat is verloren, iets kwijtraken. En dat heeft mee te maken met iemand die tussen de leeftijd van 22 en 40. En dit heeft mee te maken met... ik ken voor de mensen die is getrouwd met een raamleier of een weeskal, dat deze persoon wil de relatie beëindigen of de huwelijk beëindigen, die wil ook uit huis, oké? Het is geen mooie situatie, maar daar komt rust bij je in huis. Dus daar is een man dat, ik ken je partner, ik ken je vriend, ik ken je man, besloten om deze relatie te beëindigen. En dat gaat hij ook tegen u zeggen, dat hij wil de relatie beëindigen en hij wil vooruit gaan op een nieuwe pad gaan lopen. Of dat kan jij zelf het gaan zeggen of vertellen. Dinsdag gaat in woensdag, zie je een situatie voor wat het is. Whatever de situatie is of was, daar is, je zit met anderen over de situatie te praten over de situatie. Je zit met anderen samen te praten over bepaalde situatie, wat is gebeurd en dat soort van dingen. En wat merk je en wat zie je? Je realiseert dat deze situatie moet best wel, er is zoveel conflict in huis. Jullie hebben zoveel conflict in huis. En deze conflict kunnen hebben mee te maken met iemand die is een stier maken of een steenbok. En het kan een vrouw. Dus misschien heeft het mee te maken dat... iets is gebeurd bij deze vrouw. Deze vrouw ging naar echt de depth om iets uit te zoeken en dat soort van ding. En je besluit of je partner of jij, omdat ik zeg dat jullie besloten om even met deze dame te gaan praten. Oké, sommige van jullie kennen een ruzie. Sommige van jullie, dit kon je moeder zijn. Als je moeder een stier maakt of een steenbok, dit kon je moeder zijn. En je gaat even met deze vrouw gaan praten, omdat je wil echt achter precies wat is gebeurd. Je wil weten precies wat is gebeurd. En je gaat even met deze dame even gaan praten om even achter te komen wat precies is gebeurd. Er is heel veel conflict in huis met jullie. En deze conflict kunnen komen door relatieproblemen van wekens, doordat misschien sommige van jullie hebben best wel huwelijksprobleem. En deze huwelijksproblemen komen door een vrouw. Voor jullie mannen, ik ken dat jullie had een relatie of had
vergeren met een stier, maak of steenbok. En doordat ontstaan heel veel ruzie bij je thuis of ruzie samen. En je partner, dat is een raamleier of een weeskel, gaat even zeggen, ik ga deze huwelijk beëindigen vanwege door het was niet op goed grond gebouwd. Oké. Het kan ook zijn dat sommige van jullie huwelijk gaat kapot vanwege doordat iemand dat is een raamleier of boodschappersoon of obsolete is in je relatie gekomen. Oké, dat kan van allebei kanten, mannen of een vrouw. En het creëert zoveel conflict in huis. Omdat je ziet hier de focus en de ruzie. This is ruzie, this is conflict, this is focal met this is conflicts and this is the house. Dus er is gewoon ruzie in het huis bij jullie. Nou, sommige van jullie gaat even naar je moeder. Als je moeder is een stiermaak of steenbok, je gaat even naar je moeder. En dit kan op woensdag gebeuren of je gaat even naar deze persoon. Even daar te bespreken over de conflict of je gaat even gaan zeggen, nou, ik ga naar deze vrouw, omdat deze vrouw is degene die laat de conflict tussen ons bestaat. Maar jullie kennen geen meestal, als daar is conflict en meestal is daar ruzie in een familie en dat soort dingen. En wat gaat gebeuren is dat je gaat even de oorzaak van iemand anders even gaan plaatsen. Maar zo werkt het niet, omdat jullie wil de conflict om een dame even gaan verplaatsen. Maar deze dame heeft niks mee te maken met deze conflict. Oké? En jullie realiseren dat daar is best wel iets aan de hand. Maar jullie willen de conflict overdragen aan iemand dat heeft helemaal geen invloed in je relatie. Het is alsof als deze relatie was niet gebaseerd op de juiste dingen. En misschien is deze persoon in de relatie gekomen vanwege dat een van jullie mannen had best wel een fling of een relatie met deze persoon. Nou, iedereen wil de fout op de vrouw gaan liggen, maar het heeft niks mee te maken met dat aarde element persoon, omdat iedereen heeft recht. De situatie hier dat speelt is dat jullie weten dat je waren getrouwd of in een lange relatie. Nou, je hebt besloten met iemand anders te gaan buiten je relatie. Daar kan je niet de persoon de fout gaan geven of even ruzie met de persoon gaan krijgen. Want het heeft niks mee te maken met de persoon. Het heeft mee te maken met jezelf. Jij zelf hebt besloten in een soort van relatie te gaan wanneer je weet dat je was al in een andere relatie. Dus ja, het is een spelletje wat hier is aan de hand. En heel veel mensen zitten hier gewoon om de foutje aan iemand anders te geven. Maar pas maar op met deze dame, omdat ik ken een steenbok persoon of als je een steenbok moet je echt niet bij haar gaan met ruzie. Want dan krijg je echt de waarheid te weten en die gaat je echt terecht vertellen wat is de problemen. Sommige van jullie gaat even op zoek naar hulp van deze dame en zij wil je best wel helpen om te adviseren. Wat is de volgende stap en hoe kan je verder in je leven. Maar ga niet even bij haar om te zeggen, ja, mijn huwelijksproblemen of mijn problemen thuis komt door jou. Vanwege dat is niet
wat is gebeurd? Jij hebt zelf besloten om even uit je huwelijk te gaan. Oké? Heel veel stressvolle situatie met de mensen thuis. Heel veel. Daar is de energie van balance. Dat hier om te zeggen dat je moet even balance kan vinden in je relatie. Oké? Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne week. En niet vergeten om te luisteren naar de maandelijke lezing. Tot volgende week.